Zonnepanelen in waterbassins zijn dé oplossing voor de verduurzaming van de glastuinbouw. Want het is een plaats die nu geld oplevert en anders alleen maar geld kost. Maar het is makkelijker gezegd dan gedaan. En verder in het nieuws vandaag. Danny Blind keert terug bij het Nederlands elftal. En Stoffel houdt al 40 jaar de gang erin. Goedenavond. Het is misschien wel dé oplossing om in Zeeland duurzame energie op te wekken. Zonnepanelen op water. Het kan een uitkomst zijn voor veel sectoren, waaronder de glastuinbouw. De energieslurpende kassen kunnen een stuk zuiniger worden als het waterbassin wordt volgelegd met panelen. En dat heeft niet alleen voordelen voor de energierekening. Je dekt het water af, maar dan geen algengroei. En de tweede gaat er nog wat opleveren. Met de opbrengst van zijn panelen kan Verhagen namelijk 100 huishoudens een jaar lang van elektriciteit voorzien. Een win-win situatie, want de panelen op de waterbassins nemen ruimte in beslag die hij op geen enkele andere manier kan benutten. Volgens de overkoepelende organisatie van glastuinbouwers zijn zonnepanelen op water een slimme manier om milieuvriendelijker te gaan werken. De glastuinbouw heeft de oppervlakte nodig voor de teeltruimte. Dus die hebben niet heel veel meer ruimte over dan een bassin en het glastuinbouwbedrijf zelf. Dus de ruimte die er is, die willen zij zo optimaal mogelijk benutten. De overtollige energie levert Verhagen terug aan het elektriciteitsnet. Maar daar zit wel een probleem. Op zonnige of winderige dagen zit het net gewoon vol. Dat vormt een obstakel voor andere glastuinders om ook met zonnepanelen te beginnen. Het opwekken van energie met wind en zon, dat geeft veel druk op de elektriciteitsnetten. En die kunnen het af en toe ook gewoon niet aan. Dus dat is wat momenteel in sommige delen van Nederland en ook in sommige delen van Zeeland nu de ontwikkeling tegenhoudt. Hier was nog ruimte op het net, dus het kon hier. Maar als je je elektriciteit die je opwekt wil leveren op het net, maar het kan niet, ja, dan wordt een investering wel te duur. Volgens Van Dijkman komt er in 2025 meer ruimte op het net en wordt het ook aantrekkelijk voor andere glastuinders. In de tussentijd is Verhagen bezig zijn bedrijf nog verder te verduurzamen en alle opgewekte energie nuttig te gebruiken. We hebben zonnecollectoren neergelegd, want het is om het water op te warmen voor warm water. We hebben 650 zonnecollectoren neergelegd. Dat is goed voor 100.000 kub aardgasbesparing. Ons doel is eigenlijk om met zonnecollectoren en zonnepanelen zo energie-neutraal mogelijk te worden. Het kan helemaal energie-neutraal. En in Capelle staat verslaggever Nanshu Hiddes. Nanshu, maakt het nou nog een verschil of die panelen nou op het dak of op het water liggen? Dat maakt zeker verschil, want zonnepanelen op het water die leveren zelfs iets meer energie op dan op het dak. En dat komt eigenlijk door de eigenschappen van het water. Ze houden de zonnepanelen koel en het water weerkaatst het zonlicht. En dat is beide gunstig voor de energieopbrengst. Ja, nu hebben we het dus over zonnepanelen op waterbassins in de glastuinbouw. Maar we hebben natuurlijk nog veel meer water in de provincie en ook nog heel veel andere sectoren. Is dat voor hen ook nog interessant? Ja, dat is voor hen zeker interessant, want het waterbedrijf Evides die heeft zelfs vergaande plannen om in Hoek bij de waterzuiveringsinstallatie zo'n zonnepanelenpark op het water aan te leggen van 30 hectare groot. En in de natuur kan het natuurlijk ook worden toegepast, maar natuurorganisaties staan er niet echt om te springen. Maar goed, in ieder geval heeft het systeem wel potentie in de toekomst, want bedrijven die tonen interesse, dus we zullen er ongetwijfeld meer over horen. Nanshu, dank je wel. Danny Blind keert terug bij het Nederlands elftal. De geboren Zeeuw gaat de nieuwe bondscoach Louis van Gaal assisteren om het WK in Qatar te halen. Blind werkte eerder al onder Van Gaal bij Oranje tussen 2012 en 2014. Toen haalde het Nederlands elftal de derde plaats bij het WK in Brazilië. Vanaf 2015 was Blind een kleine 2 jaar ook bondscoach, maar dat was niet bepaald een succes. Mensen die nog niet zijn gevaccineerd kunnen zich vanaf morgen zonder afspraak laten vaccineren in de Zeelandhallen in Goes. Het wordt steeds rustiger met afspraken, waardoor er ruimte is ontstaan om mensen à la minuut in te kunnen enten. De regeling geldt overigens alleen voor de eerste prik. Voor de tweede prik moet vervolgens nog wel een afspraak worden gemaakt. Dit zijn wortels van de Japanse duizendknoop, een exoot die ongewenst is. In Westdorpen wordt daarom geëxperimenteerd met een nieuwe bestrijdingsmethode. Want uitroeien is belangrijk omdat de plant schadelijk is voor ondergrondse kabels en andere bloemen en planten. De plant alleen bovengronds weghalen is niet genoeg.
Als je of een bovengronds deel of een ondergronds deel, een stuk wortel pakt of een stuk stengel en je gooit het weg en het ligt op de grond, dan kan het zo weer gaan groeien. Door deze plantaardige stof uit te strooien gaan bacteriën en schimmels groeien die de wortels opeten. Daardoor gaat de duizendknoop uiteindelijk dood. En de werkzaamheden hier in Westdorp duren nog tot eind deze week. Een petitie tegen de gedeeltelijke afsluiting van de Haringvlietbrug is inmiddels ruim 13.000 keer ondertekend. De initiatiefnemers willen dat Rijkswaterstaat naar alternatieven zoekt voor de afsluiting, zodat de vertraging tot een minimum kan worden beperkt. Vanaf maandag gaat voor 2 jaar in beide richtingen 1 rijbaan dicht en gaat de maximumsnelheid omlaag naar 50 km per uur. Hiermee wordt voorkomen dat de brugklep nog verder beschadigt tot de klep over 2 jaar wordt vervangen. Wie vanaf zondag zonder een bewijs van herstel, een negatieve test of een volledige vaccinatie terug naar Nederland komt, riskeert meteen een boete. De Koninklijke Marechaussee gaat steekproefgewijs inkomende reizigers controleren en waarschuwt niet, want wie niet aan de voorwaarden voldoet krijgt een boete van €95. Zeeuwen die even de grens overgaan hoeven zich overigens geen zorgen te maken, want wie korter dan 12 uur in België is geweest hoeft geen coronabewijs te laten zien. En Stoffel Rox is vanmiddag in Goes gehuldigd omdat hij al 40 jaar machinist is op de stoomtrein Goes-Borselen. Rox begon op 15-jarige leeftijd bij de stoomtrein. Eerst als stoker en later als machinist. Hij werd vanmiddag verrast op het museumterrein van de stoomtrein in Goes toen hij de locomotief kwam bijladen met steenkool en water. Ja, op zich vind ik stoom zelf gewoon hartstikke leuk, de techniek erachter. En ook het overbrengen op de jongere generatie, zeg maar. En ik heb wat dat betreft minder met diesel of met elektrisch. En stoom vind ik ook prachtig om te zien. Je kunt zien hoe het werkt. Het is allemaal puur natuurkundige principes. En dat is, vind ik hartstikke leuk. Ja, en Stoffel had niet heel veel tijd om er lang bij stil te staan, want het was druk vanmiddag met passagiers voor de stoomtrein. En die mag je natuurlijk niet laten wachten. Ze komen altijd onverwachts en met een onheilspellende boodschap. Agenten aan de deur die vertellen dat een dierbare is omgekomen bij een ongeluk of een misdrijf. Om contact te houden met nabestaanden zijn er sinds een aantal jaar speciale familieagenten in dienst bij de politie. Ze doen dit naast hun normale werk als agent. En Tamara is een van hen met Zeeuws-Vlaanderen als werkterrein. Politie Zeeland met Tamara. Hey. En heb je in de tussentijd nog iets van haar gehoord? Of wel iets genomen op WhatsApp of iets in die trant? En als je zegt, ik heb nog een paar adressen van vrienden of iets dergelijks waar we langs kunnen gaan om tips te vragen of kijken. Een familieagent die wordt eigenlijk ingevlogen op het moment dat er een zaak is die wat extra aandacht verdient voor de nabestaanden. Dus dan hebben we het vaak over een verkeersongeval met dodelijk of in ieder geval zwaar letsel. Er kan een bedrijfsongeval zijn geweest, een suïcide, waar gewoon wat extra aandacht moet zijn voor de familie. En wat voor contact is er dan met de familie? Nou, in eerste instantie nemen we in de eerste paar dagen proberen contact op te nemen met de familie. En dan leggen we onze rol uit dat we eigenlijk als contactpersoon voor hun fungeren voor de politieorganisatie. Dus elke vraag, elke gedachte die zij hebben, die ze bij ons neer willen leggen, dan hoeft ze niet te bellen naar het algemene nummer door te laten verbinden. Dus gewoon 1 contactpersoon, daar hebben ze ook een eigen telefoonnummer van en een directe lijn mee. Meestal gaat het om heftige zaken zoals een dodelijk ongeval of de verdrinking van een kind. Tamara was ook betrokken bij de vermissing van Ischelle van der Velde uit Oostburg. Ja, klopt. Er werden eerst 2 familieagenten aangesteld om daar contact te leggen met de familie. Want in eerste instantie hadden we het natuurlijk over een vermissing. Maar zo'n vermissingszaak, die familie wordt per dag radelozer. Ja, absoluut. Dat zijn echt wel gesprekken. Dat zijn hele heftige gesprekken, ja. En het zijn ook geen gesprekken van 5 minuten, absoluut niet. Nee. Hoe ga je daar zelf mee om? Ja, veel contact met je collega. Ik had een buddy in die zaak, dus dat was echt super fijn geweest. Ik heb heel veel contact ook gemeld, de hele dagen door. Eigenlijk gewoon 8 tot half 1 s'nachts eigenlijk wel gewoon contact mee gehad. Van joh, ik krijg nu dit te horen en ik krijg nu dat te horen. Heb jij er contact mee gehad en heb jij dat gedaan? Neem je het mee naar huis? Nou, ik zat erover na te denken over die vraag. Neem je het mee naar huis? Het is natuurlijk een zaak waar je ook privé mee bezig bent. Niet alleen als je aan het werk bent. Dus in die zin neem je het mee naar huis. Maar er zijn maar weinig zaken waar ik last van heb, zeg maar. Eigenlijk geen, gelukkig eigenlijk geen. Maar die zaken die wat langer door blijven spelen, natuurlijk zo'n zaak als die Ischelle, ja, absoluut. Ja. Het startte lokaal wat mistig en hier en daar een bui, maar over het algemeen was het een zonnige dag vandaag. Vanavond en vannacht wisselend bewolkt met verspreid wat buien en dat gaat zo door tot morgenochtend. En in de middag klaart het dan op en wordt het maximaal 22 graden. Een Hollandse zomer, zullen we maar zeggen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een mooie avond van en tot morgen.